Renault Antwerpen. De auto's van de stad. Waarom wij? Er zijn toch zoveel politieagenten in Antwerpen. In plaats van te hangen in hun kantoor kunnen ze toch extra rondwandelen en rondrijden. Want de overvallers, inbrekers, die weten dat er geen passage is. Hè, dus die vinden dat toch gemakkelijk. Tegen dat de politieagenten hier aankomen, is het al te laat. Hè. Wij moeten dan voor alles opdraaien. Maar zover komt het dus niet. De handelaars in de Nationale Straat moeten niet betalen voor meer beveiliging. We hebben deze morgen al een overleg gehad met het kabinet van de burgemeester. We moeten toch vaststellen dat de soep nooit zo eet wordt gegeten als ze wordt opgediend. Er is een voorstel inderdaad dat men bijvoorbeeld eventueel op vrijwillige basis een ondernemersvereniging in een winkelstraat waar werken bezig zijn te laten betalen voor de veiligheid. Maar dat blijkt toch niet zoiets zijn dat men gaat opleggen. Ze hebben ons op het stadhuis ook gegarandeerd dat de beveiliging of de veiligheid van de burgers en de ondernemers nog altijd een kerntaak blijft van de stad en niet van de ondernemersverenigingen. In de toekomst zou de stad bij grote werken willen samenzitten om een beveiligingsplan uit te werken. Unizo wil daar nog verder in gaan en wil dat de aannemer een veiligheidsverantwoordelijke aanstelt bij zulke werken. Mooie woorden, maar de handelaars hadden liever daden gezien. Ik stel me nog altijd de vraag, is dit de eerste straat dat ze aan het aanleggen zijn? Ik denk dat ze in het verleden dergelijke gevallen ook al zullen gehad hebben. Maar als je de stad bezig hoort, het is precies altijd hun eerste probleem of ze hebben er nog nooit van gehoord en bij de volgende werken zullen ze het wel aanpakken. Ik heb daar mijn vragen voor. Ik vind het puur belachelijk, zoiets. Voor mij heeft het geen enkele zin meer. Voor mij is het, dat schip is gepasseerd. Ik heb er niks aan, maar voor de andere handelaars in de toekomst van andere straten en wegen zal het positief zijn zeker, maar voor ons is het veel te laat.